Roger, mensen zeggen gas is zodanig duur, ik wil er niet meer van weten, ik ga nog louter elektrisch verwarmen. Is dat een goed idee? Nee, dat is absoluut geen goed idee. Want alle soorten energie zijn in prijs gestegen. Dat geldt voor aardgas, dat geldt voor stookolie, maar dat geldt net zozeer voor elektriciteit. Als we bijvoorbeeld de prijzen gaan vergelijken van elektriciteit in augustus 2021, toen zat die op ongeveer 28 cent per kilowattuur. Wel, in augustus 2022 zat het wel op 53 cent per kilowattuur. Dat is een zeer aanzienlijk verschil. Om dat concreet te maken, stel dat je een elektrische radiator van 2000 watt een tiental uur laat draaien, dan ben je 11 euro kwijt. Doe je dat met aardgas, verwarming met aardgas, dan kost je dat eigenlijk maar 4 tot 5 euro. Dat is niet eens de helft. Dus het is absoluut geen goed idee om nu elektrisch te gaan verwarmen. Daar is wel een uitzondering op. Als je zou investeren in een warmtepomp, die is veel efficiënter, ja, dan kom je wel goedkoper uit. Maar natuurlijk, een warmtepomp is een zeer aanzienlijke investering. We'll be right back.